Mijn droom is dat ik ooit mijn eigen villa kan gaan ontwerpen en bouwen. Dat kost natuurlijk heel veel tijd en geld. Misschien is het slim als ik eerst een snellere en goedkopere versie ga maken om een beetje te oefenen. En daarom ga ik van €250 mijn eigen kartonnen huis bouwen en ga ik er voor één dag en nacht in leven. Als je nou net zoveel zin hebt in dit experiment als ik, geef de video dan nu even een duimpje omhoog. Want bij 20.000 duimpjes beloof ik dat ik ga overnachten, en ik doe het echt, in het slechts beoordeelde vakantiepark. Terwijl jij op dat duimpje drukt, ga ik maar even nadenken hoe ik überhaupt aan dit huis moet gaan beginnen. Ik heb hier een bus vol met karton voor maar liefst €180. Maar moet je eens even kijken wat een gigantische platen dit zijn. Deze heb ik allemaal kunnen opkopen, want die zijn allemaal afgekeurd omdat er wat hoekjes kapot zijn. Dus die werden sowieso al weggedaan. En ik ga ze natuurlijk hierna gewoon recyclen. En hier heb ik nog een aantal kleinere stukken. Laten we het maar naar binnen gaan brengen. Wat een enorm ding! Het is veel groter dan ik had verwacht. Oh my god, check even hoe gigantisch deze doos is. En hier heb ik er dus 10 van. En dit zijn er pas 4. Ik denk dat we kunnen concluderen dat ik in ieder geval genoeg grote dozen heb, want hier staan er nu 6. En heel de kamer is al gevuld. Dit lijkt alleen nu natuurlijk nog niet op een huis, het is meer een soort van groot blok. Dus ik ga maar even naar de bouwmarkt om daar wat materialen te halen, zodat we dit kunnen omtoveren tot een echte villa. Ben ik de enige die echt nooit iets kan vinden in de bouwmarkt? Ik loop hier nu echt al een half uur rond en ik heb pas 1 ding gevonden. 37 euro voor deze 3 dingetjes. Laten we eerst maar eventjes wat muren gaan maken. Wauw. Deze dozen zijn toch niet normaal groot? Ik kan er gewoon echt volledig in staan. Muur nummer 1 staat. Het wordt zo groot. De buitenste muren van het huis staan nu. We hebben ons alleen nu buiten gesloten. Dus we moeten een deur naar binnen gaan maken. Ik denk dat dit hier wel een mooie plek gaat zijn. En kijk, we hebben zelfs een deurklink. Nu alleen hopen dat de deur werkt. Yes! We hebben gewoon een vloer. Ik voel me echt zo intens handig vandaag. Laten we nog even wat raampjes gaan maken. En dan nu tijd voor het dak. Ik hoop maar dat dit goed gaat. Gelukkig ben ik erbij, dan gaat het sowieso goed. Nou, we hopen. Met hulp van Thomas en een geweldige steunpilaar zit het dak er nu op. Ik heb zelfs deze randjes hier ook helemaal netjes afgesneden. Nou, dit is toch fantastisch. Ik heb geen open haard, maar het staat leuk. Jongens, het huis is af. Welkom bij mijn kartonnen huis. Oké, ik ga jullie gelijk een tour geven. Dit is de voorkant van het huis en zoals je ziet is het huisnummer 900.000. Ik heb voor dat nummer gekozen omdat we bijna bij de 900.000 abonnees zijn. Mocht jij je dus nog niet helemaal gratis hebben geabonneerd op mijn kanaal, doe het dan nu eventjes. Druk op die abonneerknop. Deze is natuurlijk van karton, maar jij ziet hem als het goed is in het rood. En druk natuurlijk gelijk op het belletje, want ik heb helaas geen deurbel. Laten we naar binnen gaan. Kijk dit dan. Dan betekent het ook meteen dat de challenge vanaf nu is begonnen. Oh, dit wordt wat. Maar goed, ik ga jullie eerst even alles laten zien. Hier naast de voordeur hebben we meteen de voorraadkast.
met eigenlijk alles wat ik de komende 24 uur ga nodig hebben. Kijk, het zijn echt soort van keukenkastjes met hier bijvoorbeeld glazen en drinken. Persoonlijke hygiëne, snacks, fruit en mijn favoriete kast, de chocoladekast. Ik besef me eigenlijk nu dat ik een chocola had moeten maken. Maar goed, dat doe ik de volgende keer wel. Nou, dan hebben we hier de eettafel / entertainmenttafel / nou ja, eigenlijk gewoon de tafel. En dan hebben we hier mijn bed en hier natuurlijk ook nog eens een keertje de wc die echt werkt. Want kijk, er is een heuse wc-bril met daaronder een emmer. Want je gaat me niet vertellen dat jij het 24 uur kan ophouden. Hé, dat is op zich ook wel een challenge eigenlijk. Doe even een duimpje omhoog als ik dat een keer moet gaan proberen. Nou, het is al lunchtijd en ik heb behoorlijk veel honger gekregen van al dat bouwen. Dus laten we maar even een boterham gaan eten. Pilaar is trouwens ook nog multifunctioneel, want kijk, hieronder heb ik nog borden en bestek liggen. Eet smakelijk! Hier was ik even aan toe. Waar ik ook wel aan toe ben, dat is wat gezelschap. En ik weet de perfecte eerste gast voor in mijn kartonnen huis. Paco! Hey! Dat is leuk. Oh, jij gaat gelijk de kasten in. Dat is mooi, hè? Vind je het mooi, Paak? Volgens mij is het huis goedgekeurd. Nou, was gezellig, Paak. Oké, laten we de tijd een beetje gaan doden. Want ik heb behoorlijk nog wat uurtjes te gaan. Maar gelukkig heb ik hier mijn iPad. En ik heb nog genoeg te kijken op Netflix. Dus ik begin denk ik met een film. En deze wordt mij heel de tijd aanbevolen. The Kissing Booth. Oh, maar dit is deel 3. Dan moet ik natuurlijk wel bij deel 1 beginnen. Dan heb ik heel veel te zien. Ik hoop dat het wat is. Dus laat vooral even jouw film- en serietips achter in de reacties. Want ik ben altijd op zoek naar leuke nieuwe dingen. Nou, wie komt daar aanlopen? Nou, wat ziet het er leuk uit hier. Leuk, hè? Je hebt zelfs een lamp. Oh, ja. Wow. Kom binnen. Oh, lekker. Koffie. Dat heb ik niet inderdaad. Heb je een tafel? Ja, hier. Ik vind het eigenlijk wel leuk. Zullen we het gewoon laten staan hier? Ja, dat dacht ik eigenlijk ook. Ik vind het wel heel knap. En ik ben vooral trots op het dak, omdat ik daarbij ook geholpen heb. Ja, klopt. Dat is wel echt een geweldige constructie. Maar ik moet vannacht niet de pilaar omstoten als ik hier ga slapen, want dan stort heel het huis in. Ja, nee, dat is niet handig. Het ziet er echt heel gezellig uit. Nou, proost. Cheers. Ik wil alleen vragen of jij straks wel avondeten kan brengen. Dat jij gaat koken, leuk. Wat staat er tegenover? Een kusje krijg je dan. Nee, is goed. Oké, dan doen we het. Gelukkig. Je mag trouwens wat lekkers uitzoeken uit de kast. Oreo's. Wat leuk ook, die deurtjes. Bedankt. Mwah. Oh, ja, de Lady Gaga Oreo's had ik gepakt. Met groene vulling. Thomas gaat zo meteen heel erg lief eten voor me maken, maar dat is nu even een mooi moment om nog iets uit te proberen wat we nog niet hebben gebruikt in het huis. Ik heb namelijk behoorlijk wat drinken op en dat betekent dat ik nu toch echt gebruik moet maken van deze wc. Ik heb voor de ventilatie toch nog maar eventjes een extra luchtgat hier gemaakt. Dan kan het zo wegstromen. Of via de schoorsteen natuurlijk. Ik kom zo meteen terug met een review. Ja, hij werkt. Ik hoor beneden de afzuigkap aanstaan, dus dat kan maar één ding betekenen. Als het goed is mijn eten onderweg. Oh, eten. Lekker. Let niet op hoe ik eruit zie. Ik kom net uit de douche, want ik ben naar de sportschool geweest. Nou, dat is goed. Nou, wat een gezelligheid. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Ik hoop niet dat het naar karton smaakt. Ik hoop het ook niet. Het is echt eten. Gelukkig maar. Nou, dan gaan we het even keuren. Nou, ik ben heel trots. Tijd voor het avondprogramma en ik heb hier mijn Switch liggen, maar ik wil eigenlijk nu iets anders gaan testen. Want sinds een tijdje kun je met de Xbox controller ook op de iPad spelen. En dat is helemaal vet met Xbox Cloud Gaming, want hiermee kun je letterlijk Xbox spellen streamen naar je iPad of naar je iPhone. En kan ik gewoon verder gaan met mijn spel waar ik was gebleven. Dit is echt zo vet. Dus ik ga even verder met Hellblade. Dat is echt een aanrader trouwens. Ik schrok me dood. Dit spel is echt heel erg spannend. Tijd voor nog even een snack. Oh, Skittles. Luister goed, als jij kan raden welk spel ik nu speel, laat het dan weten in de reacties. Degene die het goed heeft, krijgt van mij een hartje. Jongens, mijn rug doet zo'n ongelofelijke pijn. Ik weet gewoon niet meer wat ik moet doen met mijn lichaam qua houding. Ik heb al heel de dag geen stoel. En het breekt me nu een beetje op. Liggen is eigenlijk het chillste. Dus ik denk dat ik
zomaar gaan neerploffen en weer verder gaan met de kissing booth. Ik ben inmiddels bij deel 2 namelijk. Ik ben helemaal klaar om te gaan slapen en hoe mooi mijn huis er misschien dan ook uitziet, het bed ligt echt verschrikkelijk. Ik heb er geen andere woorden voor. Het karton maakt het nog iets zachter gelukkig, maar ja, ik lig soort van alsnog op de grond, dus dit wordt wat. Hallo? Wat is er? Ik wilde zeggen, wel trusten. Oh, dat is lief. Nou, wel trusten. Het wordt wel een beetje saai boven eentje. Ja, maar je gaat toch slapen. Ja, dat is waar. Wel trusten. Wel trusten. Nou ja, dat dus. Wel trusten. Oh, ik heb zo'n erge nacht gehad. Oh, dit gaat nooit meer goed komen. Ik heb heel de nacht ruzie gehad met een rand. Deze rand wel te verstaan. Dit lag zo ongelooflijk irritant. Laat ik me wel eerst eventjes aankleden voordat ik naar buiten ga. Nou, bedankt huis voor de geweldige ervaring. Bedankt dat je mijn huis wilde zijn. Maar ik ga er nu uit. Als je deze video leuk vond, laat het me even weten. Geef dat duimpje omhoog, want je weet wat er gebeurt bij 20.000 duimpjes. Dan ga ik nog een leuke nacht tegemoet in het slechtst beoordeelde vakantiepark. Wil je dat niet missen? Vergeet niet om te abonneren. Druk even op de rode knop onder deze video. Heb je zin om nu nog meer video's te kijken? Dan kun je gewoon even doorklikken in het eindscherm hier. Heel erg bedankt voor het kijken en ik zie jullie volgende week donderdag met een nieuwe video. Maar tot die tijd, stay fabulous. Doei doei!